Oh, ik zie dat mijn manneke spreekt. Hallo, mensen van YouTube. Hallo. Daar is het toch. Oh jee, ik ben een volunteer. You have 5 minutes to disarm the bomb. Oh. Je hebt een... je hebt een schroevendraaier aan jouw kant. Oh. Oké, zakken. Zo. Oh. Shit. Oh. Heb je helemaal vast of wat? Ja. Ik ook. Wat een herrie. Get him in the hole. Echt kut, man. Rechts heb ik hem bijna. Rechts heb ik hem. Links. Oh jee. Ja, daar gaat hij. Ja, heb hem. Oké. Links is hij ook eraf aan het gaan. Ja, oké. Oh, bij mij, voor de herrie. Bij mij is hij, oké. Ja, bij mij ook. Oké. Ga weg met... Ga weg met dat ding. Oh, sorry. Oh. Ik ben de bomdismantelaar. Oh, dat gaat niet gekomen. Wat is er? Wat staat erop eigenlijk? Je hebt de verkeerde partner, je bom zal ontploffen binnen 10 seconden, dat staat er. Oh. Nee, bomb deactivate manual. Install toggle switches in position A2, B1. Oh, gewoon een rust. Install toggle switches in position A2, B1, C2, D3, etc. Wat? Nog even. Wacht, hier moet A moet naar 2. B moet naar 1. Ga omhoog. Oké, naar voren. Jij kunt... mijn hand is een trip. Dat gaat niet komen. B. Ja, en die moet naar 1. Naar voren. Deze naar voren. Dan moet die naar 1. Oh. Help! Dag! Oh jee. Je raakte zo'n fuse aan bij jou links. Nog een keer. Oh, ja, nog een keer. Oké, Oh, je bent... Oké, daar gaan we. Hup, naar links, pakken. Honey. Oké, jij moet alle 4 doen. Kunnen we ook gewoon even de map restarten? Nee, doe maar, je kan dat. Alhoewel, nu twijfel ik. Je kunt het. Go. Oh, dat is Dan moet ik starten. Dat is wat anders. Restart. Oké. Hup. Pakken. Niet weer. Zakken. Oh, dat pokkerrie. Dan gaan we ook mijn volkssalsa. Ja. Ja, ik ben rechts bezig. Ik ook. Ja, die is los. Nee, is ook los.
Oh, links kan ik met naar rechts doen. Oké, die hebben we klaar. Ga weg. Oké. Woep. Hoi. Hi. Oké. Is dit er? Ja. Oh, ik ben er bijna. Oh, ja. Les. Oké, die hebben we niet meer nodig. Weg ermee. Oké. Weg. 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 Install toggle switches in position A1, B1. Oké. Oké. Remove use A en B. Dat is die? Oh nee. Nee. Au! Kunnen we omwisselen? Sorry. Mag ik eens proberen? Ik weet niet hoe we kunnen omwisselen. Ja, dan moet ik zeker eens de sessie starten. Ja, wacht. Oké, 3, 2, 1, bye! Nou, daar zijn we. Ik heb wel een ander uitzicht, dus je hebt kans dat jij nu inderdaad aan de goede kant zit. Oké. Ik val weer. Oké, niet meer. Ik ben rechts bezig. Ik ook, bijna. Ja. Kom je. Links ben ik ook bezig. Bij mij is rechts nu eindelijk bezig. Nee, die hebben we niet meer nodig. Ja, gooi hem dan naar jouw eigen kant, nou hoor. Ik zal je linkerarm wegdoen. Oké. Ja. Ja. Dan mag ik die weer weghalen, zeker. Zo. Oké, nu mag jij je doen. Als eerste hè, halen we dit papier weg. Kijk uit voor die schroef. Bout, whatever. Doei. Doei. Hey, het is mij tenminste nog gelukt om 2 setjes om te zetten. Opnieuw. Opnieuw. Ah. Woep. Ik ben mijne kwijt. Doei. Ja. Ja, Abracadabra. Dan ik ook. Abracadabra, ga open. Ga open, jongeman. Ik ben klaar met deze Voertuig. Hoe ziet er dat uit wat ik doe? Niet. Alsof je een spastische aanval hebt. Mijn arm heeft denk ik een breuk. Wel meerdere, kan ik je zeggen. Hij hangt een beetje in de knoop. Ik vind het best knap wie dat doet. Kijk hoe mijn arm is. What the fuck was dat? Woe! Mijn arm is aan het flippen. Oh, mijn arm zit nu door mijn heen, dacht ik. Nee, bij mij ook. Ik kan het niet meer fatsoenlijk naar beneden doen. Mijn... Oh, wacht. Ik heb hem weer. Ja, je armen zijn door elkaar. Zo. Wat heb ik achter mijn arm? Of achter mijn rug? Een andere arm. Haha. Ik krijg mijn linkerarm niet meer goed. Oh, wacht. Oh, dat is free. Oh. Oké, opnieuw. Komt ie. 3, 2... 3, 2, 1 en we gaan vallen jongens. Bij deze. Hoppa, meteen had ik hem. Oh,
Je moet me even loodsen, ik zie dan niks meer. Zit je erop? Wat moet je doen? Mij even loodsen, ik zie niks meer namelijk. Zit je erop? Oh, nee. Ja, naar rechts. Probeer mee te denken. Zo, naar rechts. Zo. Daarboven. Daarvoor. Ja, daar heb je hem. Je hebt hem. Waar is mijn eind naartoe? Oh, mijn ligt... Oh, hier. Oké. Ik denk dat... ja, komt door je romp in. Oké, gaan we door. Oké, naar rechts, naar links. Ja. Mijn arm. Ja, jouw arm gaat door jouw romp in. Naar voren. Ik krijg hem niet. Ja. Ik krijg hem niet. Ik krijg hem niet. Ik moet hem anders. Nee. Zo, dan kan ik doen het ook. Oh. Heb je hem nog? Ja. Oh, you fucking irritant, man. Krijgen voor geen 1 meter. Opschepper. Haha. Hier zie ik geen vlekken. Hier zie ik geen vlekken. Nee, je bent helemaal verkeerd rom, heb je hem ook. Rechter, linkerhand. Ga weg. Oké. Oké. Oh nee! Ik ben stilte. Komt de papa. Nee! Hij ligt naast je. Hier heb je deze. Oh, je hebt deze. Hier. Dank je. Auw! Oh nee. Ah! Oké. Vliegen, gooi hem dadelijk maar weer terug. Oh nee! Oh, hij is nu heel erg gevaarlijk, ligt hij. 5 minuten hadden we, hè? Ja, Het zal wel bijna voorbij zijn, volgens mij. denk het ook. Het ging de eerste pakket ook 10 keer beter. Ja. Ik heb de lead achter hem. Oh. Kijk uit! Ik krijg hem niet. Jong, gewoon op! Ja, je bent bijna. Yes! Een beetje. Oh. Wat een gekut. Je had hem bijna. Naar boven. Wat ben je doen? Ik ben er klaar mee, Riet. Ik ben er echt gewoon klaar mee. Kijk hoe je daar staat. Oh, ik sta nog of wat? Oh nee, hè? Je zit nog. Wat hoe zit nog? Je zit nog. Oh, ik stuur even een screenshot. Jouw hoofd is heen en weer aan het gaan. Oh, echt? Ja. Bij mijn scherm zit je nog. Briljant. Oh my god. Je ligt hier bij mij op de vloer heen en weer te knikken. Oh. Jij zit nog in de tafel. Zie je dat ook? Nee, bij mij ligt de tafel hier op de grond. Oh, ik lig hier. Oh, geweldig, Ruud. Oh.